In 1978 organiseerde de VSM, de Veluwse Stoomtreinmaatschappij, voor de eerste keer het evenement Terug, naar Toen. De VSM was 3 jaar eerder, in 1975, opgericht. In deze film zien we de eerste stoomlocomotieven die de VSM toen had. De 80036, de 23071 en de 23076. Deze collectie is later sterk uitgebreid. En Terug naar Toen is inmiddels een jaarlijks terugkerende traditie geworden. Deze film uit de collectie van de stichting NVBS Railverzamelingen is gemaakt door Jervis Verhoef. We laten de beelden verder spreken voor zichzelf.